Volgende week komt er een nieuw programma op Net 5, genaamd Het Geheim Achter een Goed Huwelijk. In dit programma worden 4 stellen 14 weken met de camera gevolgd. 2 van deze stellen kennen elkaar al langer en de andere 2 zijn door middel van geurtesten en MRI-scans door de wetenschap bij elkaar gebracht en ontmoeten elkaar pas bij het altaar. Onze vraag is, wat is nou het geheim achter een goed huwelijk? Het geheim van een goed huwelijk vind ik toch wel vertrouwen. Het is niet zozeer geheim, maar ik denk wel dat het de beste basis is voor een goed huwelijk. Nou, ik vind het geheim achter een goed huwelijk dat je gewoon eerlijk tegen elkaar bent. Ja, en gewoon geen geheim voor elkaar hebt. Denk je dat de mensen die meedoen aan het programma wetenschappelijk gekozen zijn, denk je dat die het vertrouwen net zo snel opbouwen als mensen die elkaar normaal ontmoeten of zelfs sneller omdat ze wetenschappelijk bij elkaar passen? Ik denk eigenlijk van niet, want ieder huwelijk is natuurlijk, heeft natuurlijk een andere vertrouwensband. De een is, heeft meer vertrouwen in elkaar dan de andere. Ja, ik denk wel eerder als iemand die je zo 1, 2, 3 op straat ziet, denk ik. Ja, dat denk ik ook. En ben je zelf single? Ja. Ja. Zou je meedoen aan zo'n programma? Als je wetenschappelijk met iemand ingedeeld wordt? Ja en nee. Ik denk ja, omdat het natuurlijk wel heel interessant is om te kijken of dat nou echt waar is. Maar ook weer niet, omdat het toch wel iets is wat je tegen moet komen, vind ik. Ik denk dat het gewoon een natuurlijk proces zou moeten zijn en niet van, oké, jullie horen wetenschappelijk bij elkaar, dus hoort het zo. Zouden jullie zelf meedoen aan zo'n experiment? Ik denk op zich eigenlijk niet. Nee, ik denk het ook niet. Stel je voor dat je daardoor de ware vindt? Ja, dat is wel lachen, maar ik zelf geloof daar niet echt precies in. Dat de wetenschappelijke match net zo goed kan zijn als een natuurlijke match? Ook daarvan denk ik het niet, omdat het wetenschappelijk is denk ik meer gericht op ik denk het innerlijk en zo. En het natuurlijk proces gaat toch meer over allebei. Je kijkt als eerst natuurlijk hoe een persoon eruit ziet, daar stap je op af en dan begint het proces, om het zo maar even te zeggen. Dus ik denk dat degene die niet wetenschappelijk zijn, dat die het langs voorhouden. Ja. Zoals jullie gezien hebben, waren de meningen verdeeld. Wetenschap was toch net iets minder goed als natuurlijk. Maar bovenal staat vertrouwen bovenaan.